Welkom bij Arnhem Report op reces met. Tijdens de politieke break is de bestuurlijke crisis in Arnhem nog altijd in volle gang. Tijdens deze serie spreek ik alle fracties van de Arnhemse gemeenteraad in de Eusebiuskerk. Vandaag CDA-fractievoorzitter Ine van Burgstede. Zij vindt de coalitiebreuk ontzettend slecht voor de stad en mist op dit moment leiderschap. Zelf wil ze zich vooral constructief blijven opstellen. Goedemorgen mevrouw van Burgstede. Welkom tweede seizoen van Op Reces Met. Vorig jaar hebben we elkaar natuurlijk ook gesproken. Dit jaar juist fractievoorzitter van het CDA natuurlijk. Allereerst even deze recesperiode. Even wat minder politiek kan ik me voorstellen. Even wat afstand. Hoe ziet het dat er zo voor u uit? Dus even wat minder met de politiek bezig bent. Wat doet u dan zoal op dit moment? Ja, nou vorig jaar hebben we elkaar ook gesproken. Ja. Ook toen was ik fractievoorzitter van het CDA. Ja. En weet u nog, het was zo vreselijk warm. Is nu ook weer geweest natuurlijk. Ja, die warmte hebben we nu ook gehad. Ja. Ik moet zeggen dat ik er vorig jaar beter tegen kon op een of andere manier dan dit jaar. Okay. Die 40 graden vond ik wel heel veel. Heftig, eventjes. Ja. Ja. Maar ook record. Ik weet niet natuurlijk hoe het u gegaan is. Maar, dat was wel. Vandaag hebben we een wat koelere dag. Maar ik kan enorm genieten van Arnhem in de zomerperiode. Okay. Iedereen is wat ontspannender. Je ziet minder drukte in het straatbeeld van mensen die naar hun werk gaan of van hun werk terugkomen. Mm-hmm. Nou, er gebeuren mooie dingen. Je ziet die stad zich verder ontwikkelen. Mm. De Jansbeek die volop bloeit en groeit. We zitten nu in de Eusebius, maar het plekje hier achter ons is nu open. Nou, als je ziet wat voor andere straatbeeld dat geeft, is ook geweldig. Ik ga graag naar Strand Zuid met het pontje. Dus ik ben eigenlijk ook wel een beetje toerist in mijn eigen stad. Okay. En neem graag bezoekers daarmee naartoe. Ja. Jong en oud. En dat is wel de manier waar ik enorm van kan genieten op deze manier. Je bent veel gewoon in de eigen stad geweest. Ja. En inderdaad, nou ja, noem wel een paar dingen. Verder nog tips misschien voor mensen. Zeggen van nou, kom naar Arnhem en ga daar of daar eens kijken. Nou, ik vind in ieder geval dat pontje zo ontzettend leuk. Ja. Ik vind het bijzonder dat er vrijwilligers zijn die mensen zowel naar de stadswerf brengen als links naar Strand Zuid. Mm-hmm. Wat allebei hele leuke plekken zijn die laten zien dat een ontwikkeling op Meinerswijk zo meteen ook kansrijk kan zijn als je ziet hoe de verbinding wordt tussen het noordelijk deel van Arnhem en het zuidelijk deel van Arnhem. Mm-hmm. Ik moet zeggen, ik ben ook weer naar het Openluchtmuseum geweest. Is ook wel weer een beetje een herontdekking geweest. Heel leuk, daar is nu een expositie die gaat over smaak, smaakbeleving. Mm-hmm. En ik was daar met de twee kleine meisjes die als eerste durian ijs te pakken hadden. Het duurde toch wel een uur voordat die akelige smaak uit de mond was. Oh. Want ijs associeer je toch met iets heel lekkers. En durian is een beetje specifieke Aziatische smaak. Dat was een tegenvaller. En voor hen was het een tegenvaller. Ja. Verder was het een succes, want er was ook een suikerwerkplaats waar ze met suiker aan de gang konden. Okay. En dat maakte weer heel veel goed in ieder geval. Altijd goed bij kleine kinderen natuurlijk. Ja. Oké. Okay. Vorig jaar inderdaad spraken we ook over, toen was u volop in training, was u aan het fietsen. Ja. Voor een fietstocht, misschien zelf nog even toelichten, die u voor mij dat je in oktober gedaan heeft. Waar ging dat ook weer over? Nee, ik heb vorig jaar gefietst voor het doel voor Orange Babies. Mm-hmm. En Orange Babies is een instelling die zich bezighoudt met vrouwen die HIV-besmet zijn en zwanger. Mm-hmm. En HIV-besmette baby's. En in Afrika kun je echt voor een schijntje zorgen dat mensen niet verder ziek worden na hun besmetting. Mm-hmm. En de fietstocht was om daarvoor geld op te halen. Dat deed ik met een groep van zo'n 25 mensen. En met elkaar hebben we 3 ton bij elkaar gefietst, opgehaald voor dit goede doel. Mm-hmm. Alleen nog met dit project. Dat was echt fantastisch. Ja. Sowieso is het een hele belevenis om in Afrika te fietsen. Want dan bedenk je hier wel weer hoe fijn is het dat we fietspaden hebben. Mm-hmm. Zwaar ook, kan me voorstellen. Ja, en ook best spannend hoor. Ja. Want het waren echt automobilisten zijn ook niet gewend om fietsers aan de kant van de weg te hebben. Dus dat was best spannend. De bospaden en het was ook heel heuvelachtig. En ook niet zo vrij van stokken en takken zoals wij dat hier kennen. Ja. Maar ook het zijn in die communities waar vrouwen voor elkaar zorgen. Maar ook grootmoeders weer voor de vrouwen en voor de kinderen zorgen. Ja. Dus daar een rol vervullen. Maar ook grote scholen met
kinderopvang, zodat moeders kunnen werken en zelfvoorzienend kunnen zijn. Dus, vond je dat inspirerend inderdaad? Zo'n gemeenschap die echt meer voor elkaar zorgt draagt dan? Ja, ik vond met name de projecten die heel erg uit die gemeenschap zelf ontstonden. Mm-hmm. Dus vrouwen laten zien wat ze kunnen. En waar, er is een project waarin gewoon kinderopvang aan huis is. Mm-hmm. Dus moeders kinderopvang organiseren zodat andere moeders aan het werk kunnen. Mm. Ja, dat zijn wel de dingen waarvan ik denk, ja, die zijn fantastisch als dat kan. Ja. Ja. Zou we daar hier nog iets van kunnen leren of is de maatschappij gewoon niet zo ingericht? Ik denk dat je altijd iets moet doen waar je een ander... ik denk dat je vooral moet focussen, laat ik het zo zeggen, op talenten van mensen. Mm-hmm. Die moet benutten. Mm-hmm. En dan maak je een omgeving sterker. Mm-hmm. Dus op het moment dat je iets daarmee doet, en dan maakt het niet uit waar je dat ter wereld doet. Ja. Nee, ik bedoel, die verbondenheid binnen gemeenschappen of families of zo, zullen we die omschrijven, die zien we bij ons misschien wat minder sterk. Wat minder. Het is er vanzelfsprekend ook. Oké. Okay. Maar ik vind wel, je mag het wel waarderen. Ja. En ik vind ook bijvoorbeeld als je kijkt. We vragen best wel eens wat van mensen als we het hebben over mantelzorg en dat soort zaken. Ja. Nou, dat mag zeker gewaardeerd worden. Ja. Maar dat het in die gemeenschap misschien veel vanzelfsprekender is dat gebeurt? Nou, niet per se, omdat ik daar gezien heb dat, we daar toch ook, dat je daar ook een inspanning voor moet doen om het georganiseerd te krijgen. Okay. Ja. Goed. Maar mooie ervaring in ieder geval. Zeker. Een hele bijzondere ervaring. Gaan we nog een opvolging krijgen of is het gewoon een vlucht? Nou, voor nu was dit goed. Ja. En het blijft natuurlijk altijd, mijn oranje hart blijft kloppen, laat ik het zo zeggen. Ja. En er komt vast weer een moment waarvan ik denk, oh, dan ga ik me nu weer daarvoor inspannen. Ja, vorig jaar was het inderdaad, was het inderdaad ook al fractievoorzitter, was wat korter naar je wethouderschap ook nog natuurlijk. Ik even van, goh, wat gaat u nou precies doen? Zei van, nou, was dit een van de grote doelen op dat moment? Maar zei van, nou, wat ik verder ga doen, we moeten even gewoon heel bewust bij stil gaan staan. Dat was er nog niet helemaal uit. Heeft u op dit moment al weer nieuwe doelstellingen voor uzelf? Ik heb wat opleiding gedaan en verder ben ik... het is een periode waarin je goed kan terugkijken op wat je kan en wat je graag wil. Ja. En daar zit de oriëntatie op. Oké. En welke richting gaat op? En daar blijft het bij. Oké, dat weet ik nog niet. En wat voor opleiding heeft u gedaan? Of wil u dat ook, toezichthouderschap. Oké. Okay, yeah. Maar ook een opleiding Duits. Yeah, Duits taal beter beheersen. Okay. Maar ik ben ook aan schaakles begonnen. Oké. Okay, ja. Dat is nogal divers. Ja. Leuke dingen in ieder geval. Oké. Okay, ook goede dingen, Goed. Als u bent, horen we het graag. En daarnaast ook wat vrijwilligerswerk. En er zijn natuurlijk zat dingen die... kan doen en de dag mee kan vullen. Oh, zeker. Wat voor dingetje heeft gedaan? Voor het vrijwilligerswerk doe ik wat voor de carnavalsvereniging heb ik gedaan, dus in het verenigingswerk. Maar wat ik ook doe is bij de vrijwilligerscentrale Coach Kees heet dat. En dan begeleid je mensen die wat langer thuis hebben gezeten, om welke reden dan ook, om te kijken om via vrijwilligerswerk weer naar een reguliere baan te gaan. Okay. Leuk, dank u. Heel erg leuk, ja. Nou, dan misschien toch ook weer even naar het politieke. Ik zei vooraf al van, we gaan het ook even over een bestuurscrisis hebben. Zei van, nou, die hebben we niet. Wat bedoelde u daarmee? Een bestuurscrisis lijkt het erop dat er ook de stad niet doorbestuurd wordt. Mm-hmm. En wij zitten in een fase waarin het college nog zittende is in Arnhem. Dus die de dagelijkse gang kan voor de stad kan voorzien. Ja. Maar de coalitiepartijen, of in ieder geval twee coalitiepartijen, hebben het vertrouwen opgezegd in andere twee coalitiepartijen. Mm-hmm. Dat is wat er nu gaande is. Ja, dus daarom zijn we meer politiek dan bestuurlijk. Ja, het is meer politiek dan bestuurlijk, Nou, dan wil ik graag over de politieke crisis praten. Uiteindelijk inderdaad twee partijen hebben, de GroenLinks Partij van de Arbeid, de samenwerking gestopt. Toch ook als je terugkijkt ook op die periode wat dan daarna ontstaat en dingen die over en weer geroepen worden. Ontstaat toch een beeldje van, is dat allemaal wel gezellig in de Arnhemspolitiek? Nou is gezellig misschien niet per se de graadmeter, maar er worden dingen gezegd. Meneer Koenen zegt van, partijen zijn uitgevoerd op frustreren van processen, niet met leiden van de stad, moeten elkaar niet meer schofferen. Meneer Van der Laak zegt van, Wespennest moet eerst opgelost worden, worden personen ingehakt, Willem samenwerken ontbreekt, zegt meneer Becker. Over en weer zijn er allerlei beelden die daarin benoemd worden, die niet echt een prettige sfeer uitstralen, laat ik zo zeggen. Nee. De vraag inderdaad, is dat nog prettig om daar tussen te zitten op dit moment?
Nou, ik vind in ieder geval dit soort dingen via de media bespreken heel onverstandig. Heb ik ook elke keer aangegeven. Ja. Er is een debat over geweest waarin GroenLinks en de PvdA konden aangeven waar het ongemak zat in de samenwerking. Mm-hmm. Daar heeft de VVD samen met D66 een reflectie op gegeven. En vanuit het CDA heb ik aangegeven dat ik het vrij onvoorstelbaar vind dat wanneer een jaar geleden begint met een samenwerking, je dan zo snel al kan zeggen, nee, hier komen we niet uit met elkaar. Ja. Ik vind samenwerken, daar hoor je ook te luisteren naar elkaar, je te verplaatsen in elkaar, en dan ben je ook in staat om tot compromissen te komen. Ja. En nu zijn er twee verkenners aan het werk om te kijken hoe ze uit deze toch moeilijke knoop, moeilijk te ontwarren knoop, zoals ze het zelf noemen, iets kunnen betekenen voor de vier partijen. Ja. En dat is even stilgelegd. Of misschien, ik denk dat er ook een beetje tijd gekocht wordt in deze zomerperiode om af te koelen. En dat kan nu, want de temperatuur daalt buiten ook. Ja, precies. Ja. Zodat ze daar weer naar kunnen kijken. Ja. Maar ik vind het onverstandig. Ik vind het ook, wanneer je het mandaat krijgt van de kiezer om leiderschap te krijgen, dus de grootste partij te mogen zijn, vind ik dat je ook leiderschap moet tonen. Ja. En dat hoort dan ook met samenwerken. Ja. Ja, hij zegt, ik vind het onverstandig om dat via de media te doen. Nou, dat kan een keuze zijn, kan me ook van alles bij voorstellen. Maar het is wel wat er kennelijk speelt onderling, wat er dan naar voren komt. En ja, het zegt ook wel iets over die verhouding en die relatie, waar het ook juist veel over lijkt te gaan natuurlijk. Hè. Als je naar de inhoud van het conflict kijkt, nou ja, denk ik dat men daar nog uit zou kunnen komen. Maar het gaat juist om die relatie en de dingen die daar dan in geroepen worden. Waarom blijft dat maar een thema binnen de Arnhemse politiek? Dat toch zo... Het gaat zeker over relatie. Ja, want ik denk dat het probleem best op te lossen is. Ja. Want als je dat wil, is dat altijd op te lossen. Dus zullen ze iets moeten doen aan die relatie onderling. Ja. Ja. Waarom is dat dan toch niet gelukt? Of lukt dat nog steeds niet volgens u? Ik heb geen idee. Ik denk dat ik heb de verkenners geadviseerd om in ieder geval eerst op die relatie te gaan zitten. Ja. Voordat je naar de inhoud gaat bij deze situatie. Ja. Nee, maar goed, je bent ook een Ik ben niet gevraagd als verkenner. Dus heb ze wel wat van, net als alle anderen, mijn reflectie daarop kunnen geven. Ja. En dat was mijn reflectie daarop. Nee, wel, maar het gaat ook iets verder dan alleen maar GroenLinks D66. Het is natuurlijk een sfeer binnen de Arnhemse politiek waar u ook onderdeel van uitmaakt. Waar iedereen onderdeel van uitmaakt. Ja. Misschien niet altijd goed is als je het zo ziet. Hè? Hoe kijkt u daarnaar? En met welke rol u zelf, maar misschien wel alle raadsleden daarin hebben? Het gaat over relatie inderdaad. Ja, en wanneer je elkaar niet vertrouwt, maar wanneer je ook via de media dingen over elkaar gaat zeggen, helpt dat niet. Nee, oké. Okay. Daar wou ik het even bij laten begrijpen. Vanzelfsprekend is dit aan de orde. En zijn er twee heren gevraagd om te kijken hoe je dit weer glad kan trekken en in ieder geval een constructief verder kan. Dan heeft het helemaal geen zin om naast datgene wat ik heb kunnen vertellen bij de verkenners, daar nog wat aan toe te voegen. Want dat heb ik aan hen kunnen vertellen. Ja. En dat was fantastisch dat we die gelegenheid hebben gekregen, allemaal. Ja, en toch inderdaad, zijn ze een aantal weken bezig geweest en is hun... Ja, tussentijdse conclusie in ieder geval. Het is toch wel zo ingewikkeld tussen al die partijen dat we er nu nog even niet de kansrijke oplossingen zien. Dus dat was geen eenvoudige puzzel. Nog niet in ieder geval. Dat is ook wat ik gelezen heb, ja. Als je hebt over die relatie, ook in die gesprekken. Een jaar geleden tijdens deze gesprekken met alle fracties, ook met u, was ook het rapport Frisse natuurlijk toen actueel. Dat is inmiddels anderhalf jaar geleden, maar toch ook in de gesprekken die u met de informateurs gehad, maar ook anderen. Daar komt ook dat rapport toch wel weer steeds wel veel naar voren. De adviezen uit dat rapport, ik heb u ook gezegd van hij is uit zijn context getrokken, dat zei u vorig jaar ook. Maar er staan wel een aantal dingen in die Frisse toch ook als advies meegeeft, waar de Raad misschien iets mee zou kunnen. Denkt u dat daar voldoende al mee gebeurd is afgelopen jaar? Er is nu een ontstane situatie. Ik weet niet of dat te herleiden is naar dat wat Frisse toen opgetekend heeft uit de belevingen die er toen waren. Nou, de link wordt veel gelegd natuurlijk nog steeds. Hè? Het gaat uiteindelijk over relatie en bestuurscultuur. Er zijn ook partijen die zeggen, sommige partijen hebben daar te weinig van geleerd. Maar goed, dan ga je misschien naar partijen en personen wijzen. En die kant wil ik niet op.
Maar Frisse geeft wel een aantal adviezen om de bestuurscultuur te verbeteren, waar de meeste partijen van mij wel van hebben gezegd van nou, dat vinden we verstandig om te doen. Ja. Zoals de raad meer in zijn rol, rol van de burgemeester, dualisme wordt over gesproken, dat soort dingen die mee wil geven. Vindt u inderdaad dat de raad daar iets mee zou moeten doen met dat soort adviezen? Vanzelfsprekend, maar ja. Goed, hè, er is inderdaad een handreiking gedaan. Want volgens mij noemde Frisse dat zo in dat rapport, weet ik niet precies. Maar van, stel u wat dualer op. Ja. En nu is het dualisme misschien wel een onderdeel van het probleem die ontstaan is. Dus, ja, dat is kijk, wel ik denk ook, precies, dus dat vind ik ook wel interessant om... Hè, en, maar ik vind vooral dat die verkenners nu hun werk moeten kunnen doen om te zorgen dat wij hier in Arnhem weer een politiek gezonde vervolg kunnen geven aan deze coalitieperiode. En dat moeten deze vier partijen gaan doen met elkaar. Absoluut. Nee, dus dat is voor de verkenners. Maar ik wil hem even los van dit verkenningsproces nu. De politiek moet verder met elkaar komen de jaar natuurlijk. En heeft ook een jaar gehad waarin wel of niet dit soort adviezen geïmplementeerd zijn. En vraag van, hoe vindt u dat gebeurd? Dus we hebben bijvoorbeeld inderdaad dualisme. Want Frisse zegt inderdaad wel van... de raad kan zich best wel dualistisch opstellen. Niet alleen maar naar het college, maar ook meer onderling. En inderdaad, als je kijkt naar deze crisis, wordt nou juist weer te veel dualisme verweten. Hè? Ja. Dus dat lijkt een beetje dan van de een naar de andere kant te gaan. Hoe kijkt u daar tegenaan? Ja, dus voor mij is dat dan een moeilijk te ontwarren knoop weer. Ja. Dat ik denk van, wat heeft meneer Frisse dan bedoeld? En we hebben daar vorig jaar ook over gesproken. Mm-hmm. Hè? Het lijkt ook wel dat er dingen uit hun context gehaald zijn. Mm-hmm. En... nu wordt er ook iets bedoeld in deze situatie waarin er gezegd wordt... ja, volgens mij is het verstandig dat we ons volgen en iets dualer worden. Mm-hmm. Maar geeft dat ook ongemak. Ja. Dus we moeten met elkaar kijken hoe we uit dat ongemak komen. Maar ook hoe we in elkaar kunnen verplaatsen, zodat je ook tot compromissen kan komen. Ja. Heeft u een aantal afgelopen jaar bijvoorbeeld met... fractievoorzitter of in het presidium of wat ook, maar een aantal keer bij elkaar gegeten om misschien eens gewoon bij elkaar naar die adviezen te kijken, maar eens over te spreken. Inderdaad, van wat wordt er nou bedoeld, hoe ver zitten we nu en gaat dat de goede kant? Ja, ik zie mij niet in die positie om dat te doen. Vindt u niet? Nee. Oké. Vindt u dat het zou moeten gebeuren, los van wie daar de initiatieven zou moeten nemen? Als het helpt, als zometeen de verkenners zeggen dat dit helpt voor een constante vervolg. Van een politiek gezonde omgeving, zou dat zeker moeten gebeuren. En volgens mij heb ik dat ook de verkenners meegegeven. Ja. Uitvraag van verkenners, inderdaad, leid ik ook af. En dat gaf je net van mij ook al aan. Ik zei van, ik mis eigenlijk leiderschap op dit moment in de coalitie en misschien ook wel in het college. Wat bedoelt u daarmee? Ik mis leiderschap in de coalitie. Omdat ik vind dat je, als je het mandaat krijgt, zoals ik net ook al zei, van de kiezer van Arnhem, mag je ook laten zien waar je voor staat. Ja, en dat gebeurt onvoldoende? Dat gebeurt onvoldoende. Okay. Want anders had dit niet hoeven te gebeuren. Als je laat zien waar je voor staat, hoe bedoelt u dat? Als je laat zien waar je voor staat, dan had dat niet tot die breuk. Dan sta je voor een degelijke coalitieperiode. Mm-hmm. Ja, oké. We zijn toch in een situatie beland waarin dat nu niet aan de orde is. Nee, dus daarin vind ik, dit had nooit zo mogen gebeuren. Nee. Ik vind niet dat je als grootste partij het zo mag laten escaleren. Ja, okay. Vorig jaar spraken we elkaar en u gaf toen een aantal dingen aan die u belangrijk vond voor dit jaar. U had het toen onder andere over armoede. U zei van, we moeten fundamenteel eigenlijk kijken hoe mensen uit de armoede kunnen raken. Ja. Is dat iets waar afgelopen jaar stappen in gezet zijn? Nee, jammer genoeg niet. Okay. Het is ook niet iets wat je in een jaartje oplost. Mm-hmm. Maar we zien wel dat het eigenlijk nog heel erg moeilijk is om iets te doorbreken in armoede. He, je kunt ontzettend faciliterend zijn, hospitaliserend. Mm-hmm. En dat zie je niet alleen bij armoede, en daar wil ik het ook niet aan koppelen. Mm-hmm. Maar dat zijn hele weerbarstige omgevingen, veilige omgevingen haast. Mm-hmm. En om dat te doorbreken vraagt dat meer. Mm-hmm. Maar ik denk zeker wanneer mensen, en dat merk ik ook bijvoorbeeld met het vrijwilligerswerk. Mm-hmm. Op het moment dat de mensen weer van betekenis kunnen zijn door vrijwilligerswerk, is de drang om te gaan werken groter, wordt aangewakkerd. En zie je ook een soort van onafhankelijkheid ontstaan in financieel
opzicht. Okay. Dus dat is fantastisch als je dat mensen kan meegeven. Dus dat is een heel mini-microniveautje waarop ik mijn bijdrage kan doen. Ja. Maar ik denk dat je ook echt fundamenteel moet kijken hoe je met armoedebestrijding omgaat en schulddienstverlening. En soms kun je mensen. Ja, ik denk best wel dat je mensen zou kunnen ontzorgen door deel van de schulden weg te nemen. Waardoor ze ruimte krijgen om weer zich door te ontwikkelen, te zorgen voor zichzelf. Oké. En heeft u daar ideeën bij of concrete maatregelen? Of? Nou, ik denk dat er best goede ideeën door de gemeenteraad van Arnhem zijn aangeboden. En dat is niet per se dat het CDA daarin voorop stond. Maar we hebben gezien bijvoorbeeld het jeugdfonds. En dat is volgens mij een initiatief uit de vorige periode geweest. Ja, schuldenfonds. Ja, het schuldenfonds voor jeugd. Ja, ja. Waar je eigenlijk ziet dat daar nog niks aan gedaan is. En toch een mooi begin zou kunnen zijn om iets te doorbreken. Ja, oké. U had het ook toen, op het moment waar ze wat aan irriteren, maar hoe nu voor staat. U noemde dat primetime drift, die de stad niet ten goede komt. Dus hier van, het gaat over kleine vluchtige dingen en het echte gesprek voeren we eigenlijk niet. Nee. Hoe heeft u dat gezien afgelopen jaar? Dat is wel gebleven, denk ik ook. En daarin zie je misschien ook wel een basisje voor de ontstaande situatie. Hè? Wanneer je vluchtig iets lanceert en niet precies op zoek gaat of de tijd neemt om uit te leggen wat je nou daadwerkelijk wil, kun je ook je slecht in elkaar gaan verplaatsen. Ja. En niet gaan bedenken, oh, ik kan iemand gaan helpen om dat doel te bereiken. Of, oh, daar zit ook misschien iets wat ik heel graag wil. Ja, ja. Meer luisteren en samenwerken. Ja. Oké. Andere onderwerpen die dit jaar gespeeld hebben. Nou ja, misschien, dat is dan niet het direct concreet onderwerp, maar een van de problemen die we ook wel gezien hebben met de Arnhemse Raad dit jaar is de agenda van de Arnhemse Raad, denk ik wel. Die liep op een gegeven moment enorm uit. En voorstellen kwamen niet aan toe en werden doorgeschoven. En tot aan het eind van het jaar een beetje de hele dag zaten te vergaderen. En er dan nog niet zo goed uitkwamen. Of in ieder geval de tijd tekort hadden. Hoe is dat zo gekomen, denkt u, in de loop van het jaar? Wat is de oorzaak daarvan? Wat maakt uiteindelijk dat er voorstellen liggen die zo maanden later pas behandeld worden. En dan niet eens meer relevant zijn? Ja. Kijk, als er een gemeenteraadsfractie is die het belangrijk vindt om over iets te spreken, moet daar de ruimte voor zijn. Ja. Dus ik vind dat we dat ook goed doen met elkaar. En, dat is respectvol. Op het moment dat daar dan niet snel genoeg of op een bevredigende wijze een uitkomst op zo'n vraag komt of op zo'n punt, en dan blijft het hangen. En ik heb daar ook wel eens met wethouders over gesproken. Van op het moment dat je wat concreter of wat duidelijker bent, ben je ook sneller van het onderwerp af. En kun je je eigen agenda gaan zetten. Want wat er nu gebeurt is dat de gemeenteraad heel erg agenda bepalend is. En het college in de toekomst, het stadsbestuur, om hun eigen zaken geagendeerd te krijgen. En dat is wat onevenwichtig. Ja. Omdat het college onvoldoende informeert of te onduidelijk is over zaken? Dat denk ik soms wel eens. Ik denk ook wel eens dat de stukken niet compleet genoeg zijn voor een gemeenteraadslid om goed te kunnen volgen wat er is. En dan krijg je dit soort vraagstukken. Ja, oké. Een van de andere zaken die nog steeds spelen, maar DIFTAR. Willen we aankomend jaar in gaan voeren. Hoe kijk je tegen die discussie aan op dit moment? Ja, ik vind het heel belangrijk dat mensen invloed hebben op hun belastingsuitgaven. En dat kan met DIFTAR. Oké, nee, dat is zeker waar. Argumenten die je dan wel hoort van, hè, bang voor bijplaatsingen, voor afvaltoerisme, dat soort dingen, die deelt u niet? Gebeurt nu ook. Ja, maar u denkt niet dat dat verergert met het betalen? Het is heel erg belangrijk om hele goede communicatie erop te hebben. Je zult het goed moeten handhaven, maar ik heb er groot vertrouwen in dat dat op een zorgvuldige manier wordt ingevoerd. Okay. En ook de alternatieven die in de loop van de tijd naar voren komen, van nascheiden bijvoorbeeld, hè, waar op onderzoek zijn die zeggen dat zou misschien ook een goede optie zijn. Dat vindt u. Voor CDA is het allerbelangrijkste dat je invloed hebt op dat wat je aan belastinguitgaven doet. Ja, dan zou je toch bij DIFTA. Ja, dan blijf je toch bij DIFTA. Ja. Ja. Okay. Ik heb daar nog geen ander alternatief voor gezien. Dan ook
inhoudelijk natuurlijk een beetje de oorzaak ook van de huidige politieke crisis. De zorgtekorten. Dat is natuurlijk ook iets wat op dit moment nog steeds speelt, wat nu niet opgelost is. Hoe kijken we tegen dat dossier aan, het ontstaan is en hoe zouden we er nu mee om moeten gaan? Ja, volgens mij hebben we daar in het debat voldoende over gezegd. Hè? Mm-hmm. Ik heb nog steeds geen beeld over hoe dit is ontstaan. Mm-hmm. En of er uitgaven gedaan zijn die te maken hadden met de aanloop. Mm-hmm. Hè, waardoor de behandelingen gedaan zijn bij Arnhemmers die zometeen niet meer nodig zijn, waardoor we minder zorgkosten hebben. Mm-hmm. Ik denk wel dat er zeker extra zorgkosten gemaakt zijn, omdat we in die nabijheid van die Arnhemmer nu opereren. Mm-hmm. Het is toegankelijker en het is niet alleen voor Arnhem, het is voor heel Nederland aan de orde. Mm-hmm. En daarnaast hebben we een opdracht gekregen als gemeente vanuit het Rijk, waarin gezegd wordt dat mag u gaan doen. Ja. Maar u krijgt ook meteen veel minder geld daarbij. Mm-hmm. Dus het is een stapeling van dingen. Ja. Maar wat ik een interessante vind, hoe kunnen wij die Arnhemmer nou betere zorg verlenen? Mm-hmm. En dan mag het van mij wel een beetje meer kosten als ze daarna stabiel kunnen opereren in de samenleving. Ja. Dus dat op de lange termijn dan weer geld bespaart. Precies. Ja. Okay. Maar even eigenlijk als onvoldoende beeld. Ja, daar hebben we geen beeld van. Nee. Nee. Wanneer verwacht u dat komt? Ja, dat zou elke keer komen. En dat is een beetje het makker aan dit dossier. Mm-hmm. Dat we best wel lang zitten te wachten op allerlei zaken. Mm-hmm. En waar we toch niet per se het beste beeld krijgen of inzicht op krijgen. Dus dan als je het zo bekijkt zoals u, van eigenlijk hebben we nog onvoldoende beeld. Dan ook misschien een beetje gek dat dan inhoudelijk een coalitie daarop valt. Terwijl het beeld op dat dossier eigenlijk nog onvoldoende is. Dus het is eigenlijk moeilijk naar oplossing ook nog toe kan. Nou, volgens mij... daar hebben we het net al over gehad, dat deze coalitie heeft niet op inhoud gedaan. Die heeft op relatie een probleem. Ja, daar lijkt wel de hoofdmoot te liggen natuurlijk. Ja. Mevrouw Papen allereerst van de VVD. Die wil weten wat uw fractie eraan gaat doen de komende 3 jaar... om een positief beeld neer te zetten van de Arnhemse politiek. Ja, volgens mij is het CDA een constructieve partij die bijdraagt op het moment dat het goed is. Mm-hmm. En dan steunen we dat ook. Dat is ook feitelijk te zien in alle voorstellen die gedaan zijn vanuit het college. Of voorstellen die andere partijen doen. En als het niet goed is, dan zijn we ook constructief en komen we ook met alternatieven. Dus op die manier zullen we de bijdrage blijven leveren. Ja, en nu, dat zal in het verleden gedaan en in de toekomst blijven we het ook doen. Ja, maar u heeft er geen ambitie in. Ik bedoel, u zegt van, ik vind dat voor onszelf goede bijdrage, maar om in het bredere plaatje nog iets te kunnen betekenen, omdat inderdaad misschien het beeld van de Arnhemse politiek met alles wat er nu speelt, misschien wel naar de burger toe niet altijd zo fraai is. Hè, wat er gebeurt, los van uw eigen bijdrage. Maar, en volgens mij geef ik elke keer de suggestie, verplaats je in elkaar. Ja. Wees geneigd om een compromis te doen. Mm-hmm. En neem de tijd voor elkaar. Ja. Dus dat blijft u uitdragen? Ja, blijf ik uitdragen. Erik Greving van de Partij van de Arbeid. Misschien wel een vraag in het verlengde, maar ik stel hem toch. Hoe u de komende jaar, zegt hij dan, de samenwerking binnen de raad op wel blijven zoeken. Ja, en dat is in aansluiting op wat ik net gezegd heb. Eigenlijk wel, hè? Ja. Gaan we even de andere kant op. Leo de Groot, die vraagt om een toekomstvisie op vervoer. En is er best wel een termijn bij. Vervoer. Vervoer? Ja. Hoe het vervoer er over 50 jaar ongeveer uitziet. Dat is een leuke vraag. Ja. Ja, dan denk ik dat we meer fietspaden hebben dan autowegen. Mm-hmm. Dus dat het misschien wel omgedraaid is. Mm-hmm. Ja, en ik denk ook wel dat het slim is. Dan gaan we die infrastructuur gebruiken. Mm-hmm. Ik denk dat we een hele kleine soort van transferia hebben waar nog auto's staan. Mm-hmm. En verder is het allemaal openbaar vervoer, fiets, e-bikes, scooters. Mm-hmm. Dat soort zaken. Ja, oké. Okay. Misschien is er wel een light rail. Ja, nou 50 jaar is een lange tijd. Dus, ja, het is een lange tijd. Maar ik denk wel dat de auto echt in ruimte gaat inboeten. Dus hoe ziet het er dan uit in vervoer? Ja, wat ik net zei, transferia waar nog auto's zijn. Ja.
Mensen willen veel groen in hun leefomgeving. Dus een groen betekent dat je een parkeerplaats op moet heffen. Dus misschien dat soort keuzes gaan we voorleggen. Ja, ja. Ja. Ik denk niet een hele andere type vervoer. Ja, daar ben ik te weinig ook eigen in die ontwikkeling om te weten. In mijn eenvoudige inwonersgedachten kom ik tot dit. Dat kunnen we ook niet voorspellen, denk ik. Zullen we 5 jaar kijken of het uitgekomen is. Ja. Sarah Dobbe, wat denkt meneer De Groot zelf daarover? Goeie vraag. We hebben hem die wel gesteld. Kunnen we op tv terugzien. Oké. Ja. Maar sowieso in ieder geval elektrisch en groen. En wat hebben we zo min mogelijk vervoer, volgens mij. Ja. Nou ja, vervoeren moeten we ons altijd. Ja. Maar ik denk dat u bedoelt geen dieselgedreven, geen zonder uitstoot. Ja, Sarah Dobbe van de SP. Die vraagt of het met de kennis van nu toch niet verstandiger was geweest om het sociaal noodfonds in stand te houden. Dat is eigenlijk de buffer voor zorgtekort eventueel die er nu zouden zijn. Ze vraagt zich af of we dan niet nu de wat paniekerige reactie hadden kunnen voorkomen. Ja, het was in ieder geval verstandig geweest om na te denken over de ontwikkelingen in de zorg. En hoe je dat dekt, of dat nou uit een sociaal noodfonds wordt of vanuit een andere methodiek, dat doet er niet toe. Maar het heeft niet heel erg, het is bij ons niet overgekomen als een heel erg beheerste omgeving. En je zag het ook elke keer oplopen. Ja. Dus voor ons, CDA, zit het veel meer in van hoe ga je dit beheersen? Wat is er nou gebeurd, waar ik net ook al over sprak? En zijn er dingen gebeurd die voor de toekomst zorgen dat inwoners stabieler verder kunnen met hun leven? Of en dat is voor het CDA een veel grotere vraag. Ja, okay. Ja, dus dat noodfonds is niet echt een oplossing voor u? Niet alleen, want het is, het is een oplossing, maar dat zou ook op een andere wijze kunnen. Ja, helder. Oké. Vorig jaar vroeg ik ook om cijfers. Heeft u ook gegeven? Weet u nog wat het was vorig jaar? Nee, ik heb geen idee. Waar gaf ik een cijfer voor dan? Oh, voor de fractie en voor uzelf. Om terug te kijken op het afgelopen jaar. Nee, geen idee. Het was een 7 toen. En zei van, nou, wat gaat u het aankomende jaar doen? Zei, nou, ik ga ervoor zorgen dat de afspraken die we maken nagekomen worden. Als je naar dit jaar kijkt, is het weer een 7 of was het iets minder of iets beter? Ja, ik denk nog steeds wel. Ik denk wel een 7,5. 7,5, iets beter. Ja hoor, wel beter. Ja, je moet ook altijd beter worden, vind ik. Moet je in ieder geval een streven. Ja. Maar waarom is dat gelukt? Wat was er beter? Nou, ik vind echt wel dat wij constructief hebben meegedacht over zaken die misschien niet helemaal lekker lopen, waarbij je een bijdrage kan leveren. Dat gaat dus ook echt, als we het hebben over zorg, van maak nou eens inzichtelijk, wat heb je daarvoor gedaan? Wat kunnen we daarmee? Hoe kunnen we daarvan leren? Ik vind ook altijd dat er een beetje een lerend vermogen in dingen die misschien niet goed gaan, maar dat je daar wel van mag leren. Ja. Ik vind ook dat wij rondom dit verhaal geen primetime acties gedaan hebben als we het hebben over de politiek en wat er gebeurt. Ik vind het echt super vervelend. Ik vind het slecht voor het imago van Arnhem dat weer wat aan de hand is. Ja. En daar waar ik ruimte kan geven of in ieder geval de gelegenheid kan bieden om te kijken hoe je tot compromis komt, is het CDA daar zeker voor toegenegen. Ja, oké, helder. Dus, nou, 7,5. Mooi cijfer. Even los van pesticiden, maar ik zeg, we hadden een meer streven, maar om er volgend jaar nou een 8 van te maken. Of in ieder geval probeer u zelf weer te verbeteren. Ja. Wat gaat u dit jaar doen? Nou, dan moeten dit jaar we toch de fracties verder overtuigen. Hè? We hebben mooie voorstellen gedaan, bijvoorbeeld over iets. En we waren niet helemaal gelukkig met de wijze waarop nu in de perspectiefnota een voorstel werd gedaan om bij die zorgkosten, de zorgkosten te dekken, zeg maar, die extra kosten, hadden wij een alternatief voor gedaan, wat heel redelijk lijkt, wat een jaar of 3 geleden ook op tafel heeft gelegen bij de gemeenteraad, en toen best op draagvlak kon rekenen. Dat heeft het deze keer niet gehaald. Dat is altijd een wijkbudget eigenlijk, hè? Van wijken weten. Ja. En, daar is 100 miljoen naartoe gegaan, met het gedachte, als je efficiënter werkt, kun je mogelijk daar ook nog wat besparen. Nou, dat was nu weer. Eigenlijk is er niets aan die gedachte veranderd. Ja. Het maakt ook, ik denk ook van wijken weten, gaat floreren. Beter floreren op het moment dat er iets meer
druk op komt. Omdat je nu toch wel weer ziet dat er een organisatie naast gebouwd is. Mensen het toch een beetje moeilijk vinden om los te laten. Dus ik geloof daar nog steeds in. Het zou mooi zijn als dat wat we voorstellen ook de kans krijgt om te laten slagen en een plekje krijgt. Ja, zoals voorbeeld om de zorgtekorten te betalen inderdaad. Ja. Heeft u nog andere dossiers of ambities? Nou, we hebben rondom vuurwerk. Hè, mensen toch wel vervelend vinden. Een groot deel vindt vuurwerk vervelend. Een ander deel vindt het prachtig en een cultuurgoed. En daarvan hebben wij in januari al gezegd, nou, we nu eens gaan kijken wat de stad echt van vuurwerk vindt. En niet een maand voordat het weer oud en nieuw is. Ja. Nou, dat is iets waar de burgemeester ook mee aan de gang gaat. Dat zijn wel dingen waarvan we zeggen van dat vinden we belangrijk. Maar ook vooral, wat vindt de Arnhemmer zelf en hoe kan de Arnhemmer zelf bijdragen aan het mooier, nog mooier maken van deze stad. Hartstikke goed. En nog een beetje aan het fietsen ook in de zomer? Nee, minder fietsen, sporten. Oh, ja. En je mag gewoon wel mijn dagelijkse dingen op de fiets. Ja, maar niet de grote afstand. Andere sport aan het oppakken? Nog een beetje krachttraining en dat soort zaken. Om in shape te blijven.